Welkom bij de volgende halte, waar we gaan terugblikken, maar vooral ook gaan vooruitkijken naar de toekomst van welzijn. En dat doe ik heel graag met Lode Goderis. Ja, Lode, we zijn al op stap geweest, op reis geweest, want we hebben een interessant gesprek gehad over die balans tussen werk en privé en ook de vraag hoe dat allemaal geëvolueerd is. Nu neem ik je mee naar de volgende halte, naar die toekomst van welzijn. Kort even terugblikken ook. En om terug te blikken, om tot boeiende inzichten te komen wanneer we op reis zijn, ja, dan moeten we altijd even vertragen, stilstaan. Hoe doe jij dat persoonlijk? Hoe vertraag jij? Ja, ik ga sporten dan. Niet alleen fietsen trouwens, dan ga ik ook zwemmen en lopen. Want ik heb ooit Ironman gedaan, triathlon. En dus als ik tijd heb, dan sta ik vroeg op. Voor mijn vrouw en kind wakker worden, dan ga ik sporten. En dan kom ik terug, ontbijt ik nog een tweede keer met hen. En vanaf dan beleven we samen de vakantie. En wat ik ook heel fijn vind, is lekker eten. Een Ironman die lekker eet. Voilà. Dat ben ik nog niet vaak tegengekomen. Maar heel goed, Lode. We gaan het over welzijn hebben. En ik wil eerst eens terugblikken. 5 jaar geleden, hoe keken we toen naar welzijn en hoe heb je dat zien evolueren? Ik denk als ik kijk naar hoe dat bedrijven daarmee omgaan, denk ik dat het eigenlijk voor een stukje, we komen van een verplichting naar iets wat dat, een verplichting met een bepaalde kost ook, naar iets waar dat we van bewust zijn dat dat belangrijk is en dat het goed is voor de medewerker en ook goed is voor het bedrijf. Dus ik zie daar toch wel een grote wijziging, hoe dat bedrijven naar preventie en bescherming op het werk kijken, naar welzijn kijken. Niet langer als een kost, maar wel eigenlijk als een soort investering dat het bedrijf ook ten goede komt. Dus toch wel een belangrijke wijziging. Ja, het is echt ingebakken in die organisatiecultuur nu. Het is evident dat je daar als organisatie oog voor hebt en mee bezig bent. Ja, en ik denk dat de coronacrisis heeft er ook voor gezorgd dat we met z'n allen ervaren hebben hoe belangrijk werk is voor ons welzijn. En ook goed dat een goede band met de collega's en het hebben van een goed werk, dat dat echt wel bijzonder belangrijk is voor hoe dat wij ons voelen. Niet alleen op het werk, maar ook thuis. En het boeiende daarbij is dat de topdirecteur, top-CEO heeft dat ervaren, maar ook de laagste op de vloer. En dus in die zin was de coronacrisis denk ik heel leerrijk. En zijn we allemaal een beetje ervaringsdeskundigen geworden. Ja, het is echt een gamechanger geweest op vele vlakken. Als we dan naar de toekomst kijken, misschien eerst de nabije toekomst, binnen 1 tot 5 jaar. Hoe zie je dan die blik op welzijn? Ik denk dat we nog heel veel werk hebben, hoor. Als ik kijk naar de burn-out cijfers, die blijven eigenlijk de pan uitswingen. Meer en meer mensen vallen ook uit omwille van werkdruk, mentale gezondheidsproblemen. Dus het is ook duidelijk dat we er zeker niet zijn. Maar ik denk dat we de context die we hebben op het werk, ons werk goed organiseren, dat we hier nu toch wel een aantal sleutels hebben waarmee we kunnen werken aan een betere werkomgeving dat dan ook bijdraagt aan de gezondheid van medewerkers. En dan een tweede tip? De tweede tip is om in te zetten op de leidinggevende. We verwachten eigenlijk veel van leidinggevenden en die moeten ook opgeleid worden, begeleid worden om die puzzel te kunnen leggen met het team goed te laten samenwerken en ook rekening te houden met die individuele verschillen en ook noden en behoeften. En dat vergt toch ook wel wat training en begeleiding. Goed, en dan op heel lange termijn. Ik weet, je hebt geen glazen bol, maar 20, 30 jaar verder, hoe zullen we dan naar welzijn kijken volgens jou? Wel, ik hoop dat we tegen dan de digitalisering zo ver gevorderd is dat het digitale ons leven niet meer gaat bepalen. Als we nu kijken, hangen we toch aan de smartphone. Als er een mailtje binnenkomt, hebben we de neiging om te antwoorden. Wel, ik denk dat we opnieuw eigenlijk moeten als mens gaan bepalen wat we met die digitale hulpmiddelen gaan doen. En ik denk dat we daartoe ook zullen geholpen worden door de digitalisering. Want
ja, we zijn nu aan het praten. Eigenlijk zou het gesprek voor een stuk kunnen opgenomen worden en ook al verwerkt worden in een tekst dat misschien kan gepubliceerd worden. Dan kunnen we ons eigenlijk focussen op het gesprek. En dus ik denk dat vergaande digitalisering de komende 30 jaar hopelijk opnieuw menselijke gesprekken gaat faciliteren en mogelijk maken. Goed, nog naar die toekomst toe. Welzijn, hoe kan je je als organisatie daar goed op voorbereiden? Ik denk, er is een trend dat komt overgewaaid vanuit Canada. En dat heet ideals. Dat is eigenlijk individuele deals die je gaat sluiten tussen leidinggevenden en medewerkers. Om eigenlijk te gaan kijken hoe gaan we samenwerken. En dat is denk ik waar dat we naartoe zullen gaan. Er zit meer en meer flexibilisering op de arbeidsmarkt. Maar ook mensen weten ook meer wat dat ze willen. Voor een bepaalde periode. Men denkt niet meer zo op lange termijn. Men denkt veel meer in het hik en het nunc, hier en nu. En ik denk dat dat we ook wel wat mogelijkheden biedt om dan telkens te gaan zien wat nu past, dat we dat op die manier gaan regelen. Als we dan een periode wat minder goed hebben, wat moeilijker hebben, dat we daar ook flexibel mee kunnen omgaan. En ik denk dat dat wellicht de toekomst wordt. Okay. We leven vooral in het hier en het nu, hoor ik jou zeggen. We denken ook zo, maar toch, ik vraag jou toch als bedrijfsleider, CEO van IDW, hoe jouw organisatie zich voorbereidt op die toekomst. Ja, wij zijn ook bezig met een digitalisering trouwens. Heel net om het menselijk contact mogelijk te maken. Okay. Dus, want we hebben een elektronisch medisch dossier bijvoorbeeld, maar ik vind dat dat heel veel tijd wegneemt van de arts, verpleegkundige of psycholoog ten aanzien van de patiënt of werknemer die we onderzoeken. En ik wil dat eigenlijk weg. Dus ik vind dat we opnieuw volledig dat gesprek moeten hebben. En dus de digitale ontwikkelingen die we nu aan het doen zijn, neemt eigenlijk het gesprek op, wijst dan bepaalde woorden toe naar de juiste plekken in het dossier, waardoor dat eigenlijk de hulpverlener, de zorgverlener, zich volledig kan focussen op het gesprek. En op die manier zijn wij aan het digitaliseren om zo weinig mogelijk digitale interferentie te hebben in het menselijk gesprek. Kijk eens aan, dat klinkt als muziek in de oren, denk ik. Hè. Tot slot, heel algemeen voor bedrijven naar de toekomst toe, bedrijven die echt willen inzetten op welzijn, ook op langere termijn. Ja, wat zijn concrete tips en tricks die je hen kan meegeven? Maar ik denk voor eerst, zie het als een investering met een heel duidelijke return. Ik denk bedrijven denken economisch en dat is ook oké. Ik denk, laat ons dat niet langer bekijken als een kost, maar zie het als een investering. Tevreden medewerkers, gelukkige medewerkers functioneren goed, presteren goed, maar zijn ook het perfecte uitgangsbord voor uw organisatie. En in tijden van krapte op de arbeidsmarkt kan dat denk ik ook wel tellen. Dus op die manier kan je ook eigenlijk goede mensen niet alleen behouden, maar ook gaan aanwerven en recruteren. Oké, heel hartelijk dank Lode Goderes om ons mee te nemen of mee verder te nemen op die boeiende reis. Ik onthoud dat je welzijn moet zien als een investering, dat je moet inzetten op digitalisering, om op die manier mensen vrij te maken voor de echte menselijke contacten. En dat komt het welzijn alleen maar ten goede. Dank je wel voor het boeiende gesprek en u heel hartelijk dank om erbij te zijn. Heel fijn dat u keek en heel graag tot een volgende keer. Tot ziens.